is Lissy YouTube kanaal. Vandaag wil ik met jullie eventjes deze hele leuke lijn van Artemio doornemen met jullie. Ik ben namelijk bezig met project Maak het op, maar ook project Maak het af. Dus ik wil dit jaar spulletjes opmaken, maar ik wil ook heel veel projecten afmaken. En ik heb nog foto's van afgelopen zomer op de camping. Daar hadden we een Indianenweek met de kinderen. En dat was hartstikke leuk. En die foto's wil ik natuurlijk heel graag verwerken. En nou had ik van Artemio, zag ik deze hele leuke totemlijn. En die past daar natuurlijk perfect bij. Want ik was echt op zoek van, nou ja, wat past er nou eigenlijk? Welke papiertjes moet ik gebruiken voor bij de Indianen thema en dingen. En ja, deze lijn is echt geweldig. Dus daar heb ik wat spulletjes van die lijn. En dat wil ik jullie even laten zien. Allereerst heb ik deze stempelset. Dat is hierachter zie je hem als het ingeklust. Dus dan kun je de designs wat beter zien. Zo'n totempaal. En nou ja, weet je, de diertjes als indiaantjes. Dus die is echt heel erg leuk. Dus dat is deze. Dat zijn dus acryl stempels. Dan heb ik nog een stempelset. Dat is deze. Aan de achterkant kan je ook de designs weer heel goed zien. Met een mooie tipi ook. En ja, vind ik wel echt heel erg leuk dit. Deze. En dan heb ik nog Puffy 3D stickers. Puffy stickers. Die zijn ook echt heel erg leuk. Cactusje er ook bij. Een slakje. Ja, allemaal met zo'n hebben ze zo'n Indianentooi op. Dus dat vind ik natuurlijk wel echt heel leuk. Dus die is het. Dan heb ik nog een setje met 21 labels erin. Dat is deze. En Artemio is natuurlijk, die heeft ook heel veel spulletjes. Want er was nog meer in de lijn aan embellishment. Maar er stonden heel veel Franse teksten op. Omdat Artemio is een Belgisch merk. En dus die hebben heel veel met Franse teksten erop. En nou ja, dat gebruik ik niet in mijn dingen. Maar deze met labels is dus zonder teksten. En dat is natuurlijk heel erg leuk om zelf te gebruiken. Ik zal het een beetje wat meer laten zien wat er allemaal bij zit. Echt hele leuke labeltjes allemaal. Er zit dus ook een gaatje wat je eruit kan halen. Dat je echt met een touwtje iets het als labeltjes kan gebruiken. Nou, ik zal niet alles helemaal... ik laat het gewoon even een beetje zien wat er allemaal in is. Maar je ziet dus echt hele leuke labels om... Ja, je werk net eventjes wat leuk met embellishments te maken. En natuurlijk kun je zelf ook nog embellishment van het papier en zo maken. Maar dat is wat er in deze labelset zat. Dus dat vond ik heel erg leuk voor erbij. Bij dit project. Dan heb ik nog washi tape. Oh, die vind ik zo leuk. Ze hadden twee verschillende sets in deze serie aan washi tapes. Dus er zitten 1, 2, 3, 4, 5 in. Dus in totaal hebben ze 10 rollen washi tape die echt bij deze totemlijn hoort. Maar ik heb voor deze set gekozen. Ik ga hem even proberen open te maken terwijl ik aan het praten ben. Want, oh kijk, er zit een hele... Ik dacht dat het maar een klein dingetje was. Er zit een heel ding op. Even kijken. Ja, ik heb hem. Ik heb voor deze lijn gekozen, deze set gekozen eigenlijk, omdat deze vooral mijn favoriet was. Dat is deze, ja, ik hou heel erg van een soort pijltje, chevron, dat soort achtige. Nou, deze vond ik echt prachtig. Dus die heb ik, daarvoor koos ik ook deze set. En ik vond deze ook heel erg mooi. Met de veertjes. Ook heel veelzijdig in gebruik. Ja, en eigenlijk vond ik ze allemaal leuk. Want deze ook. Kijk dan met die leuke. Even kijken waar het begin is. Ja, eerst het begin. Hij rolt trouwens ook heel makkelijk af. Dus het is goede kwaliteit ook. Dus dat vind ik ook wel heel erg prettig. Het is deze. Dan heb ik nog deze. Met de gekleurde driehoekjes erop. Die is ook heel erg leuk. En deze met de dromenvangers is natuurlijk ook heel mooi. Kijk, dat zijn deze. Wat is dit? Dus ja, dat zijn deze rollen. Dat is de washtape die ik dan voor dit project erbij heb. Dat zijn die. Dan heb ik nog een metallic die. Voor door de stansmachine. De stansen heb ik erbij van veren.
En ik had eigenlijk niet verwacht dat die zo groot zou zijn. Maar dat vind ik wel heel leuk. En dan heb je deze. Maar dit is echt, het is hele goede kwaliteit. En ja, ze voelen heel, heel stevig in ieder geval. Dus ik ga hier zeker mee aan de slag. Maar er zijn dus drie verschillende maten. Dus die heb ik. En dan heb ik een heel peperpakket erbij. Wat ze nog meer in de lijn ook hebben, zijn, even kijken, want ze hadden dan meer embellishment met Franse tekst erop. Ze hebben ook dit papier in een kleine maatje. Ze hebben een album vooral ook ervan. En dat is wat met kleinere maat, dat is een album. Dan heb je gelijk al je voorkant, er zit er al papier in. En dan hoef je eigenlijk alleen nog maar de foto's op te plakken. En dat zit dan in een soort giftset met wat stickertjes erbij. Ook heel erg leuk. Maar ja, ik wil mijn eigen mini-album gaan maken. Dus ik heb voor het papier gekozen. Dit is, de vellen zijn 100 grams papier. Nou, ze zijn dus 30,5 bij 30,5. En ze zijn enkelzijdig. Dus ik zal het even laten zien. En als het goed is, zit er, ja, twee keer, dus er zitten 40 vellen in. Dus je hebt 2 keer 20 designs. Dus deze designs zitten erin. En dan allemaal 2 keer. Nou, ik zal het even laten zien. Dat is deze. Ik vind deze zo leuk. En die kan je natuurlijk ook nog eens een keer leuk uitknippen om als extra embellishments te gebruiken. De bomen. Dan heb je deze. Deze. Echt een van die Indiana patronen. En deze is hetzelfde als dat washi tape. Dan heb je deze met allemaal strips. Dus die kun je natuurlijk zo gebruiken. Maar je kunt ook echt de strips uitsnijden en dat gebruiken. Dan heb je hem ook in het donker. Dan heb je deze allemaal. Die kun je natuurlijk ook klein uitknippen als een embellishment nog extra. Deze met de diertjes. Hier alle veren. Heel leuk is deze ook. De cactussen met als een indianentooi om. Nog meer veren. Dit is in het pootje, de Indianenfamilie. Dan echt zo'n 30-30 vel met gewoon een totempaal. Deze bij het vuur. Heel erg leuk. Deze, oh die is ook leuk. En deze met de pijlen. De droomvanger. Heb je nog donkere veldjes. En dan komt dus dezelfde designs komen er nog een keer in. Dus dat, is, dat zijn de materialen waar ik dus van deze lijn mee aan de slag ga. En ja, ik hoop dat jullie het leuk vonden om allemaal te zien. En nou, daar ga ik mee aan de slag.